Fijn dat u kijkt naar recepten van Topchef. En ik heb weer een echte topper naast me staan. Dat is Carlo Chanterelle van de Zwaan en Etteleur. Carlo, je gaat een hoofdgerecht voor ons maken. Ja, klopt. Het wildseizoen is weer begonnen. Dus ik heb een hele mooie polderhaas meegenomen uit Holland. Ik ga hem eerst vriezen en daarna ga ik hem bakken. Een mooie saus erbij. Dat is eigenlijk de dressing van de Caesar Purple en wat bietvarianten. Nou, ik zou zeggen, Ja. Kom maar op met die haas. Ik zal het eens even laten zien. Een haas heeft altijd 2 vliezen aan de bovenkant. Ik doe die één voor één losmaken en dan kun je het mooiste schoonmaken namelijk. Kijk, ik ga met mijn mes precies onder deze vlies door. Dat is de eerste vlies die erop zit. Vind je het leuk om met de wild te werken? Heel leuk, heel leuk. Dus ieder seizoen zit ik weer naar te verlangen naar iets nieuws en iedere keer komen ze dan weer terug. En op het einde van het seizoen ben ik er weer een beetje bij. Maar dan komen de lammeren weer en zo gaat het het hele jaar door. Ja. De eerste vlies zie je eraf, dan doe ik de tweede vlies. Ga ik met mijn mes er zo onderdoor, steek ik hem in, net een stukje van de voorkant af. Dan haal ik hem naar voren toe, is het vlies los, heb ik een begin. Dit vlies pak ik vast en dan ga ik mijn mes een beetje tegen het vlies aanhouden. Niet te sterk. En dan kijk ik hem zo mooi afhalen en dan pak je de filet pak je dan niet mee. En zo doe je dat stuk voor stuk. Doe je zo iedere keer een stukje verder. Ik kan me best voorstellen dat mensen dit... Dit is misschien wel spannend vrij vinden. lastig en dit moet je wel een beetje een vaardigheidje in krijgen om het zo mooi glad te krijgen. Je kunt natuurlijk ook vragen daar zo aan de polier dat hij het voor je schoonmaakt. Maar ik dacht het lijkt me dus leuk om eens te laten zien hoe zo'n beest in principe schoongemaakt moet worden. Want je kan ze ook inderdaad helemaal schoon kopen natuurlijk. Maar als je het Het zelf wel- kunt, met ja. een scherp mes. Ja, het is gewoon wel advies, laat het wel op de rug zitten. Op de karkasbraden is altijd veel lekkerder. Nou, de ene kant is nu helemaal schoon, de andere kant doen we het precies hetzelfde. Carlo, maakt het nog uit welke kant je dat op doet? Ja, in principe wel. Je moet altijd vanaf de kopkant, zeg maar, moet je naar achteren toe fileren. Die filets die lopen allemaal met de draad mee zo naar schuin, zeg maar. Als je het andersom zou doen, dan zal het tegen de strop in zijn en dan kun je ze nooit zo mooi schuin eraf halen. Het is wild. Ik zie hier kogeltjes zitten. Zie je dat? Die moet je eruit Er zit een pitten. hageltje. Ja. Hier ook nog eentje. Die moet je er wel uithalen. Ja. Zelf geschoten? Nee joh. Ja, nou is Zo. die bijna klaar. Is bijna klaar. Ja. De onderkant is deze een beetje kapot geschoten. Dat is jammer. Hier zitten de haasjes van de haas. Dat is eigenlijk net als de oshaas, zeg maar, de onderkant van de rug. Nou, die zijn verder schoon genoeg. Die hoef ik niet schoon te maken. Wat ik wel doe is een stukje vanaf kappen van het begin. Anders past hij niet in de pan. En dit stukje is toch niet eetbaar. Maar dan maken we wel daar een mooie saus van. Moet je eventjes grof geweld gebruiken, zie je wel. Anders kom je niet doorheen. Deze kan precies hetzelfde. Gewoon een stevig mes pakken. Ja. Dan lukt het wel. Zo is hij klaar. Afsnijdsels bewaren we, zei ik al. Gebruiken we voor de saus. Heel belangrijk. We gaan deze haas nu bakken. Ik doe hem eerst even kruiden, zout en peperen. Mooi op de filets. Het beste vind ik altijd zeker de vlees op de karkas. Kun je gewoon het beste van tevoren zout en peper. Dan kan die smaak altijd helemaal doorheen trekken. Als je het later doet, zit er alleen de zout aan de oppervlakte erop. Lekker peperen. Je gaat de haas braden en dat doe je in de cornicabra. Ja, klopt. Dat is een heel mooie olijfolie. De stevigste van allemaal qua smaak. Het staat echt goed voor het wild, zeg maar. Een beetje een pepertje erin. En dan kan je gewoon heel goed mee bakken. Gewoon zorgen dat het een beetje goed warm is. Ik ga de haas nu in de pan doen. Ik bak hem eerst op de ene helft van de rug aan. Daarna op de andere helft, dan draai ik hem om. En dan bak ik de onderkant aan. Even geduld hebben. Even geduld hebben. Lekker bruin. En die olie kan ook flink heet worden natuurlijk. Ja, als het best pittige olie is, kan hij best wel wat hebben natuurlijk. Maar De hij haas is bruin. natuurlijk een heel zware smaak en ja, dat gaat over alle olie heen en deze die kan het ook wel goed aan. Nou, andere kant. Onderkant. De haasjes. En nu een klomp boter erbij, Een klontje roomboter. boter erbij. En nog even uitleggen waarom je dat er nou Dit doe ik bij er nu doet. bij. Dan kan ik het vlees arroseren. Arroseren is het druipen, zeg maar. En door het vocht in de boter, dus in de olie zit geen vocht, krijg je nog een heel mooier bruiningsproces. Dus een mooier korstje krijg je over je vlees heen. Dan wordt hij mooi diep bruin. Dan Hè? moet je mooi diep bruin en het droogt ook niet uit. Dan krijg je een hele vetlaag over zich heen. Natuurlijk van die boter en die olie.
Ik haal de haas eruit. Leg hem in een sleetje. En daar doe je gewoon lekker overheen. Doe ik lekker overheen. Dan ga ik zo de oven in. Ik laat het eventjes hier staan. Doe we daar de oven in stoppen. Dat heeft toch nog eventjes al de tijd nodig. Ik moet ook de eerste saus maken. Ja. De saus maak ik in de pan waar de haas gebraden heeft. Die heeft nu echt de smaak van de haas die erin gebakken zit in de bodem van de pan. Ik doe die afsnijders wat ik net over had. Die doe ik erbij. Dus er hoeft geen extra olie meer bij. Gewoon lekker de Doen we het later. Later doen we dat. Dan maken we met de olie maken we weer aan. Maar dan doen we hem niet meer verritten, die olie. Want hoe minder ritten daar zit, hoe mooier de olijfolie is. Ik heb wat groentjes gesneden. Er zijn gewoon wat soepgroentjes, zo wortelprei, ei. Er zitten wat kruiden bij, tijm en rozemarijn. Een blaadje laurier. Die doe ik erbij. Zet ik gewoon eventjes mee aan. Dat geeft natuurlijk allemaal lekker zijn smaakjes af. Ja. Gewoon heel lichtjes aansmeten en dan blus ik het af met de Siso-purper azijn. De speciale azijn is gemaakt de smaakje van Siso-purper. En wat voor soort smaak is dat dan, Carlo? Een beetje rode wijnazijnachtig en dan nog een beetje de smaak van de kruid. En dan heeft toch een specifieke smaak, die Siso-purper. Dan zijn ze erbij, dan doe ik er een beetje rode wijn bij. En laat het gewoon zo eventjes rustig reduceren. Gewoon de smaak, gewoon op het allerlaagste vuurtje. Laten we het zo eventjes lekker eruit trekken. Al die smaak mooi in het vocht komt te zitten. En dan kan intussen de haas de oven in. Precies. Dan stoppen we nu de oven in. Ik heb hem hier op 160 graden. Dit is natuurlijk wel een hele grote oven die heel veel vermogen heeft. Thuis mag hij gerust op 180. Ik doe hem ongeveer zo'n 4 minuutjes. Oh, dat is maar heel kort. Ja, het is een beetje meer op gevoel. Dus inderdaad, haas is al een beetje warm. Ik doe hem eventjes, het is best een hoge temperatuur. Dat hij eventjes goed de warmte van buiten krijgt, maar ook onder de kast door. Dat hij alle kanten mooi gaar is, zeg maar. Dat is de bedoeling. En dan haal ik hem dadelijk uit en doe ik hem heel lang weer laten rusten. Ja. Dat hij weer mooi, voor die kern daar zo net mooi rood is, maar wel mooi van temperatuur heeft. Ondertussen gaan we nu eventjes de groentes klaarmaken die ik erbij heb. Ik heb hier wat rode bieten staan, die ik van tevoren afgekookt. En ik heb wat radijsjes staan, die heb ik in de olijfolie een beetje gegaard. Witte bietjes, sojabiet, een beetje aardpeer. Het belangrijke is, als je deze groentes klaarmaakt, je moet de lichte groenten apart van de rode groenten doen. Anders krijg je allemaal roze groenten. Dat is niet de bedoeling. Nee. Dus die doe ik gewoon in het pannetje en doe ik ze gewoon lichtjes opstoven. Maar dit soort groentetjes zijn wel gewoon bij je eigen groenteboer verkrijgbaar. Ja, je hebt tegenwoordig inderdaad allemaal van die knolgewasjes. Ze worden ook weer steeds kleiner. En je hebt inderdaad grote bieten, maar je hebt ook kleine bietjes. Je hebt van de grote bieten natuurlijk heb ik deze ringetjes uitgestoken. Dat kun je ook allemaal doen. Dat is gewoon je eigen fantasie een beetje aangeven, zeg ik altijd. Deze bietjes doe ik even opwarmen zo. Een beetje olijfolie. Daar heb ik de picado voor. Het is mooi romig, een beetje boterachtig. Dus een hele mooie smaak daar zo om goed op te stoven. Dan doen we echt gewoon op een heel laag vuurtje, gewoon op 1, dat het gewoon alleen een beetje warm wordt. Ja, omdat ze zo klein zijn, zijn ze natuurlijk ook heel snel gaar. Ja, ze zijn al gaar namelijk, want ik heb ze van tevoren ook al zo gegaard. Met een beetje vocht erbij met deze olie. En dat kun je gewoon een dag van tevoren doen, kun je ze klaarzetten en op de dag zelf kun je ze gewoon zo afmaken. Gewoon eventjes opwarmen. Dus als je eters hebt, dan is dat gewoon heel erg handig natuurlijk. Absoluut. Maar het staat ook allemaal op de site. Hè? Ja. Ik haal de haas eventjes uit de oven. 4 minuten zijn voorbij. Kijk, dit is nu gebraden. Ik voel altijd zo eventjes aan de zijkant daar zo. Geeft die kleine weerstand, dan is hij al tegen de gaar, dus die goede gaarheid bereikt. Wat ik nu doe is nog eens een keer het vet nog eens een keer overheen te gooien. En dan laat ik het heel eventjes rusten, zo 5 minuutjes, voordat ik hem uit ga fileren. Want dan gaat het vlees nu zijn eigen beetje zetten. En anders verlies je veel, dus het loopt helemaal leeg als je het nu gaat snijden, want er staat er veel te veel spanning op. Even geduld nog, even niet geduld. Gelijk aan de slag. Dan laat het gewoon eventjes zo op een licht warme plaats altijd staan. Wat ik hier nog heb, zijn dus muesli. Gewone muesli? Een biologische muesli, biologische zaak gehaald. En een mooie wat fruit erin, wat zuidvruchten erin, een beetje een zoetje. En die doe ik nog eventjes aanbakken in de olie. Ik pak weer daar zo picado olie, een beetje roomachtig. En daar gaat de muesli in? Daar gaat de muesli in. En dat moet ook maar heel kort, denk ik. Het moet heel kort. Gewoon eventjes dat snij gezet en dat een beetje het vet erin komt. Dat is goed. Ik heb nog nooit
gebakken muesli gezien. Nee, natuurlijk met die zuidvruchtjes erin, nou, dan krijg je een beetje, wordt een beetje gekarameliseerd, zeg maar, door die suikers ook. Ja, en dat zoetige, dat is natuurlijk heerlijk bij die haas. Kijk, dan gaat hij licht kleuren. Ja. Is toch goed. Gelijk de vuur oplaag. Scheut je met deze erin, dan stopt gelijk het kleuren er ook. Kijk, het vocht is er nu weer uitgebakken en dan laat ik het even zo staan, gewoon op een beetje warme plek en dan is het goed. Deze haas ga ik nu uitbenen. Je hebt altijd 2 filets die eraf moeten. Die snij je zo in aan de bovenkant. Je kunt het ook met een lepel doen, dat lukt ook wel eens. Dan moet je wel eerst met het begin een beetje ingesneden hebben. Het is vroeger deed de bediening dat altijd aan tafel, zulke dingen. Dus ja, het zal misschien weer een keer terugkomen. Nu is het bijna nergens meer. Dan snij je hem zo van het bot af. Ik snij tegen het bot in. Dan snij ik zo, lepel ik precies in principe zeg maar die filet er zo uit. Mooi van gaarheid is, kijk, dit is toch een beetje rood zo en de buitenkant is gewoon mooi licht gaar. De onderkant zitten die haasjes nog aan. Dan is eigenlijk hetzelfde. Ook gewoon langs de karkas af. Snij ze zo eruit. De volgende stap is de saus, die ga ik uitzeven. En dan maak ik vinaigrette van. Deze is nu helemaal een beetje gereduceerd. Ik giet het zo door een zeef heen. Hop. Ik proef hem altijd een beetje na. Nu hebben we bijna zo goed als alles hebben we klaar. Dit is allemaal warm. Dan doen we het gerecht opbouwen. Ik begin met de filets. Die ga ik eerst in mooie medaillons snijden. En dan hoeveel medaillons per persoon? 1 filet per persoon is genoeg. Ja. Met haasje erbij is het meer dan zat. De bietjes. Alles weer mooi op kleur, Carlo, net als bij je voorgerecht, hè? Ja, maar alleen is er nu wel witte bietjes bij. Ja, wel witte bietjes bij, maar toch. Ja. Het blijft vrij rustig, hè? Ja. Van kleur. Ik heb hier nog een beetje aardpeertjes zijn, Tompi d'Abour. Die heb ik ook zo gestoofd in die olijfolie met een beetje vocht erbij. Dan heb ik hier wat radijs, die heb ik geschaafd. Sojabiet. Dit is gewoon rauw. Ja. Ik rook gewoon een paar op. Dat is ook een soort. Ja, dus een kruisje tussen de rode en de witte biet. Die hebben ze zo mooi opgedaan. Ah. Maar als je dit gaat koken, gaat heel die kleur eruit. Dus dat is wel jammer natuurlijk. En een beetje van deze muesli natuurlijk. Je maakt er weer een schilderijtje van. Nou, leuk om te Prachtig, horen. ja. En wat heb je daar? Dit zijn weer nieuwe blaadjes. Syrah leaves. Even de smaak der aalbesjes vind ik. Een zuurtje zit erin. Dus echt heel bijzonder. Je doet natuurlijk een beetje bij deze shiso erbij. Dat komt daar terug in die saus. Die azijn die ik ervoor gebruikt heb. Ja. En dan maak ik deze saus, de dressing dan, die maak ik nu af met deze olie. En je een mooie vinaigrette krijgt. Hij mag wel geschift zijn, vind ik. Je moet natuurlijk eventjes op smaak brengen, ook met zout en peper. Zo. Maar dat hoef je nou niet meer te verwarmen, Carlo? Dat hoef je niet meer te verwarmen. Dit is gewoon nog steeds warm natuurlijk, want het heeft net gekookt. En ik heb gewoon een mooie vinaigrette gemaakt. En ik had de saus eroverheen. Een beetje echt over die rauwe bietjes ook doen, die je zo gesneden hebt. Het is erg belangrijk dat er ook een smaakje aan zit. Dit is het. Prachtig. Dankjewel. Is het helemaal klaar nu? In de keuken wordt het zo afgemaakt, maar dan gaan we nog naar voren toe. En voor aan tafel neerzetten, dan doen we nog een beetje mooie kaneel overheen schaven. Dus dit doen jullie aan tafel bij de gast? Precies, de maître doet het zo eventjes mooi zo. Een lekker smaakje zo. Mooi kaneel zo overheen smaken. Nou, dat is lachen of niet? Ja, absoluut. Het is een beetje een gimmickje. En het is natuurlijk, je ruikt ook gelijk die kaneel natuurlijk die eruit komt. Ja. Oh, heerlijk. Echt ontzettend leuk. Ja, graag Prachtig. gedaan. Dankjewel.